Welkom. Ja, ik ben weer terug, mens. Niet voor lang. Dit is gewoon een break dat ik wil op camera doen. Mijn ogen is niet helemaal, maar het duurt een tijdje voor mijn ogen beter. Maar ik zie best wel nou goed. Bedankt voor de steun en iedereen dat heeft mij gecheerd en bedankt aan mijn huisarts. Alle de dokters, iedereen dat hebben snel mijn ogen kunnen redden. Hartstikke bedankt. Dames en heren, ik ben hier op camera. Ik weet niet als ik had de rest van de tijd. Maar dit is een break dat ik wil aan iedereen even geven om jezelf te beschermen. Momenteel is met de coronavirus en dat soort dingen. Heel veel mensen willen zijn eigen bedrijf starten. En als jullie het weten, ik zit 2,5 jaar aan te studeren en onderzoek te doen. Waar daar is identiteit voor. Dit is de reden ook waarom ik heb deze ook situatie, omdat het is onvoorstelbaar. Hoe ik op deze leeftijd is dit gebeurd bij mijn oog, maar bedankt aan de dokters. En ik zit mensen te beschermen van identiteit. En de dingen en wat mensen niet van verstaan is dat als je gaat zaken doen, je informatie is overal, oké? En sommige mensen gebruiken een vorm of betaling systeem. Ik ga iedereen dat hebben een baan of iedereen dat is van start om een nieuwe bedrijf op te zetten, gebruik alleen Nederlandse bedrijven en betalingssysteem. Ideal is een van de beste. Ideal is veiliger. Oké? En je moet realiseren, omdat niet iedereen weet het. Je kan gewoon niet laten je bank op je computer laten open. Oké? Het is dat je log out, delete de venster. Oké? Omdat this is how mensen verloren en andere mensen kunnen connecten met je bank. Oké, dus als je gaat inloggen in je bank, niet vergeten om uitloggen en de venster dichtgooien. Omdat dat is how fraud is gepleegd en dat is how je identity wordt gestolen als iemand anders is on your computer. Dames en heren, ik zit jullie om dit te vertellen, omdat in het normale leven heb ik een kleine bedrijf voor kleine ondernemers. Oké, ik kom achter de laatste keer dat heel veel kleine ondernemers hebben grote problemen met een heel makkelijke international betalingssysteem dat mensen gebruiken. Als u kan, en het is verstandelijk, en dit is hoe je beschermt je informatie, is gebruik alleen Ideal. Oké? Ideal werkt met meestal van de financial institution in Nederland. Gebruik alleen Ideal. En ik waardeer hierop, dames en heren, vanwege doordat je informatie en de verandering dat komt met een bepaalde bank is nou je krijgt een kastje. Heel veel bank had dat, maar meestal van de bank komt binnen nou met een kastje. Oké? Zet uit de scanner, want heel veel mensen denken dat het is makkelijk om gewoon even te winkelen, een kleine bedragen en gewoon daar scan
Maar is het veilig, dames en heren? We willen altijd makkelijke dingen. Maar is het veilig? Is het veilig voor u? Is het veilig voor jouw informatie? Dat is de meest belangrijk ding. Oké? Omdat als iemand anders in de buurt, want nou creëer met deze moeilijkheid dat is nou gebeurd, het creëert heel veel criminals. Oké? Dus binnenkort, het wordt erger. En voor de mensen die hebben een bedrijf, als je gaat een bedrijf opzetten, daar zijn best wel veiligheidssysteem. De best is ideal, okay? The ideal work with alle bank. Especially voor mensen die moet service afleveren naar anderen. Als je werkt vanuit huis en dat soort of ding. Je moet je informatie veilig. Gebruik en stoppen met deze huge international betalingssysteem. Omdat, dames en heren, dat is waar mensen je informatie stelen en nemen. Oké? En gebruiken en andere mensen hebben je informatie. Ik zit aan dit voor heel lange tijd, vanaf 2012. Mijn huis was ingebroken. Daarna heb ik achter gekomen dat iemand was aan mijn internet. Iemand heeft een spyware op mijn laptop en mijn internet gezet. Iemand was gewoon aan mijn internet. Ik had uitgevonden waar en wie. Ik woon in Nederland, maar mijn internet was in Engeland. Dat kan niet. Oké? Ik had de bedrijf gevonden. De man zei, het klopt niet. Iemand zit iets vals te doen. Je moet de cyberpolice bellen. Cyberpolice was niet in Nederland in 2012. Dus ik heb het, hij zegt, haal het van de internet af. Doordat inbraak in mijn huis en in mijn network system is daar heb ik achter gekomen, omdat in 2012 heb ik een belletje gekregen. En dit is het, dames en heren. Als iemand bel je voor een enquête en je hebt je naam niet opgegeven daarvoor, geef geen informatie aan de persoon. 2012 iemand heeft mij opgebeld. Ik kan nog herinneren en ik heb mijn nummer geblokkeerd. Ik zet mijn informatie als geheim. Dames en heren, als je hebt een bedrijf, je kan bij de gemeentehuis je informatie zetten als geheim. Oké? Omdat je moet je familie en je bedrijf en je informatie beschermt. Bedrijf is bedrijf, je personal informatie is zeer belangrijk om te beschermen. Dus is waarom ik heb tegen jullie gezegd, gebruik een postbox. Als je hebt een zaak, gebruik een postbox, oké? Ik vind het zo dom dat PostNL moet daar even aan kijken dat als 7 dagen ben je niet bij je box en een pakket komt binnen, dat het is return. Nou, dat is onzin omdat je pay over 200 euro per maand voor een box. Dus als jij hebt de tijd niet om even naar de postbox te gaan, ja, het is een beetje leuk hoor, dat je pakketten wordt teruggestuurd na 7 dagen als je hebt het niet opgehaald. Nou, wat is de reden dat je hebt een box, oké? En als je hebt een pakketten en je hebt een brievenbox, moet je even vragen dat als er een pakket wordt afgeleverd, een e-mail wordt aan u gestuurd of een tekstmessage wordt aan u gestuurd, oké? Ik vind dat dat is een soort of service, omdat je krijgt wel extra service van de mensen uit, vanwege dat als een ondernemer, het is goed om een postbus te hebben, want veel mensen in Nederland is ondernemen vanuit je eigen woning en je eigen huis. En je moet je privé-informatie beschermt. Dus een postbox is zeer belangrijk. En om een postbox even te krijgen, moet je best wel je mobile nummer en je e-mail even opgeven. Dus ik vind dat dat is gewoon de service van PostNL
om jullie even een bericht even om te geven. Want dat is hoe menseninformatie wordt vertrokken. Oké? Ten tweede, gebruik een betalingssysteem in Nederlands. Oké? Daar is heel veel op website. Daar is heel veel dat is verplaatst aan mensen om een betalingssysteem om te gebruiken. Maar ik adviseer jullie betaal Ideal. Ideal is het beste betalingssysteem. Gebruik Ideal. Een andere dingen dat ik heb, en ik weet niet als jullie weet, mijn boekhouderswebsite iaccountforyou.nl heb ik geadviseerd en heb ik doorgegeven aan mensen heel lang geleden. Een zaken, een ondernemer of een ZZP'er. Je moet als een ondernemer of een ZZP'er een apart rekenen voor je zaak, oké? En waarom? Is dat je privé is je privé en je zaak is je zaak, oké? Dus ook dat je bent een ZZP'er, al je doet is schrijven je salaris over per maand voor je maandelijke kosthuis. Maar alles komt op je ondernemensaccount. En daar is een verschil tussen je privé en je ondernemen. Sommige mensen werken en ook werken in een dienst en hebben ze ondernemen. En dat is de reden dat het is goed om 2 apart rekeningen te krijgen. En ik heb iedereen geadviseerd, als je gaat op mijn website, vanaf 2012 zit ik aan mensen en ondernemen. En ook als ik coach nieuwe mensen dat het woord ondernemen. Ik heb altijd gezegd, je moet je privé-rekening houden van je ZZP-rekening, je ondernemen-rekening. Omdat dat is belangrijk, omdat als je gaat je belasting doen, dan zie je de 2 rekenen. Omdat soms mensen zijn in loondienst en soms mensen hebben ze bedrijf naast de loondienst. Dus daar moet verscheiden even binnenkomen in welke rekening en hoe je inkomst is binnengekomen. De reden daarvan, dames en heren, en wat ik kom achter, dat is gebeurd in 2012, waar je moet als een ondernemer een goed veiligheidssysteem on je netwerk zetten, oké? There is heel veel vanwege de coronavirus en dat soort dingen. Je moet even face calls doen, Skype meetings, Zoom meetings en dat soort dingen. Maar wie zit daarachter en waar is je informatie? Dus je moet echt een goed veiligheidssysteem op je netwerk als een ondernemer. Je moet dat even doen. En als je vanuit huis werkt, je moet gescheiden maken in je computer en zet je werk op visitor en hou je privé dingen apart. Dames en heren, ik adviseer jullie dit omdat je weet, noten, omdat als u moet Skype call met video en sound, je weet niet waar iedereen is van, wie is aan iemand on this computer en hoe gaat ze jouw computer accessen om je informatie aan de uit te scheppen. Dames en heren, ik waarschuw je hierop. We komen in een tijd wanneer identity theft is groot. En dames en heren, als u denkt dat ja, dat gebeurt niet in Nederlands, ik ga het aan jou vertellen. Denk even goed, omdat het gebeurt hier, oké? En dat is de reden waarom voor 2,5 jaar ben ik in de Verenigde Staten, zit aan onderzoek te plaatsen over wat is gebeurd en hoe mijn informatie was vertrokken aan mensen buiten van mijn omgeving. Dat ik ben niet van op de hoogte en niet is bekend van deze mensen. En zo kom ik achter een huge groep van mensen dat falsify documentatie. En dames en heren, ik ben niet bang, omdat ik heb gezegd, als ik ken 10.000 mensen
kunnen beschermen van wat ik heb meegemaakt de laatste tijd. Met mijn familie-informatie, mijn kindinformatie. Ik wil mijn leven opgeven, omdat ze kom achter mij. 4 keer is mijn leven beroven in de Verenigde Staten, omdat ik kom toe dichtbij en heb achtergekomen wat is gebeurd. En ook nou met mijn ogen dat opeens is dit gebeurd en de dokters weten niet hoe kan dit op mijn leeftijd. Dus dames en heren, als ik ken 10.000 mensen beschermd van wat ik heb meegemaakt. Ik beschermd mensen. Dit is wat we zijn hier voor. Deze maatschappij. Als wij samenwerken met anderen. Dit is de maatschappij dat we wonen in. Dit gebeurt van 2012. Mijn huis is ingebroken. Dan mijn computer dat ik heb achtergevonden. En het probleem is dat je moet leren jezelf te beschermen. En je netwerk. Omdat als je denkt dat je hebt een telefoon. Iedereen is flap, flap, flap. Bank en alles. Stop, dames en heren. Omdat we leven in een tijd. Wanneer daar zijn meer criminal dan normal mens. Oké? Dus stop. Maak een scheiding in je laptop en je zet je werk op bezoeker. Oké, omdat in iedereen laptop kan je 3 secties, je kan je laptop of je desktop in sectie even gaan maken. Bezoekers is voor je werk en je privé dingen heb je afgescheiden. Dus daar moet niks van je privé over de work zijn, omdat je moet hier vanuit huis werken momenteel. Oké? Voor nieuwe ondernemers, je gaat even een rekening, een bankrekeningnummer voor je bedrijven en zet het daarbij. Eind van de maand, je schrijft over je vasten en lasten op die andere account, op je private account. En daar betaal je je kosten van. Oké? Ik zit jullie te waarschuwen, dames en heren. Sommige mensen gebruiken onder internationaal bedrijf betaling vorm. Daar is niks mis daarmee. Maar de laatste 6 maanden krijg ik heel veel dat mensen hebben problemen met een special betaalde, internationaal betaalde bedrijven. Er is niks mis met het bedrijf, dames en heren. Het is met de mens in het bedrijf, oké? The mens, there's a group of mensen that is connected to an international organization that falsify mensen informatie en documentatie. En hoe krijgt ze daarvan is door deze soort van betalingssysteem, omdat daar is je rekeningnummer, daar is je naam. Het is zo aangekoppeld dat iedereen wil alles aankoppelen. En ik snap het wel. De enige persoon moet je koppelen wat aan voor is de Belastingdienst. Oké? En de gemeente. Niemand anders. Omdat zo hebben mensen informatie. Oké? Het was 2012 dat een vrouw had mij gebeld. Nou, ik bescherm alles. Omdat ik vind dat na je werk, je wil even rust in je hoofd. Ik wil niemand gaan vragen om een enquête te gaan doen, oké? Ik vind de consumentenbond en ik adviseer iedereen, als je kan, even als een ondernemer of je bent privé, neem een abonnement van de consumentenbond, oké? Het is zeer belangrijk, je weet je recht. Iedereen heeft rechten. Je hebt kooprecht. En dat is zeer belangrijk wat je moet weten. Kooprecht is zeer belangrijk in dit land. Oké? En niet in dit land, maar mensen die kopen in het buitenland. Kooprecht is zeer belangrijk. Nou, het probleem is dat sommige mensen gebruiken een heel bekende internationaal betaalde dingen. Maar problemen, mensen hebben heel veel problemen daarmee. En ik ook. Dus ik zit een onderzoek om te doen, omdat vorig jaar ben ik weer terug van de Verenigde Staten. Ik kom achter en ik realiseer het van 2012 iets wat was veranderd. Zonder ik was op de hoogte. Dus ik kom terug van de Verenigde Staten en ik heb achtergekeken wat is gebeurd. En stapje kom terug en ik mail
een certain institutie, organisatie van buiten de Verenigde Staten in Nederland. Vertel wat is gebeurd, bla bla bla. En een dag, ik kom achter iets. En ik denk, ja, dat kan toch niet? En ik heb daar aangemeld toen ik was in de buitenlanden. Ik zeg, joh, zo. Ik weet niet wat is dat telefoonnummer. Hou dat telefoonnummer, kom daarop. En ik krijg iemand terug om mij te vertellen dat ik kon niet inloggen in overheid.nl. En nog een goede point. Dames en heren, als Nederlandse, je moet een overheid.nl postbox krijgen. Wat dat doet, is dat je krijgt alle berichten van de overheid in de postbox. En alleen jij hebt access daarin. Oké? So it says you have my locator bij de gemeentehuis. Je hebt overheid.nl. Dat is een box dat je krijgt. Alles daarin. Alles wat heeft mee te maken met overheid in Nederland. Je krijgt het daarin. Dat is een andere manier om jezelf te beschermen. En minder posts dat mensen moet je post kunnen intercepten. Oké, dat is een manier. Dus ik geef je nou 4 punten hoe je kan jezelf beschermt. Oké, dus je gaat even als een ondernemer is zeer belangrijk dat je hebt overheid.nl, omdat dat is hoe de overheid kunnen echt zien wie is wie. Oké, omdat er is heel veel falsification vanaf 2012. Ik kom daar achter 2012. Dus het is heel lang gebeurd zonder dat de overheid was van op de hoogte. Dus overheid.nl. Maak je overheid.nl box. Alles komt daarin. Jij bent de enige dat heeft access daarop. En zo weet ik wat was aan de hand. Omdat ik ben in de Verenigde Staten en voor de 3 jaar zit het te inloggen, dit te rekenen, dat te rekenen en dat soort van dingen. En all of a sudden krijg ik een bericht van iemand. Oh, ja, weet je dat je hebt een spyware on je computer en het is beter dat je niet meer in overheid.nl inloggen. Wow. Dus ik was, oké, nou. Oké. En ik spreek leuk, goed met de persoon aan de telefoon en ik denk, zo. Ik hang op en ik denk, nou, hoe weet je dat ik heb een spyware on mijn computer? Dat is een beetje raar. Dus ik herinner dat de persoon zei, ja, je moet het aan mij vertellen wanneer kom je naar Nederland. Ik denk, oké, got you, bam. Nou, dames en heren, er is geen manier, oké? Dat je bent niet ingelogd in het systeem direct en iemand gaat even een connection met je computer om te zien dat je hebt een spyware on je computer, maar die vrouw kan in Nederland zitten wanneer ik ben in de Verenigde Staten om mij te vertellen dat ik heb een spyware op mijn computer. Dus dat is het, dames en heren. Altijd luisteren naar wat de mens zegt, omdat daar krijg je veel meer informatie, oké? Dus ik heb het zo gelaten en ik heb gemail en ik zeg, luister, this. Altijd, dames en heren, zorgen dat je connection met iemand in de overheid, als je bent in het buitenland is, om whatever the issue and the situatie is, there's an app, 5 punt. There's an app dat heet overheid.nl voor buitenlanders. Dat betekent, als je bent in het buitenlanders, there's a app. Als je hebt problemen, kan je dat hebben. Ik heb het op mijn telefoon. Zet het op je telefoon, oké? Ik waarschuw iedereen, omdat als dingen is opgelost en mensen, dat is het probleem wat creëert. Mensen leren, there is ambassade, oké? Als je gaat naar een land gaan wonen, zorg dat je vindt waar is de dikste ambassade voor jou, oké? In de buurt. Hoe ver de Nederlandse ambassade is. Het is zeer belangrijk dat je het weet. Gaat niet telefonisch. Je kan een telefonisch afspraak maken. Maar ga daar gezicht te gezicht
om te praten met mensen. Zwart-wit is veel beter, maar gezicht te gezicht is ook veel beter. Ik waarschuw jullie vanwege doordat door situatie dat is gebeurd, krijg ik zoveel informatie en kom ik achter hoe mensen informatie zijn gekopieerd, zijn veilig, identiteit, how this is gebeurd. Als je bent, zeg maar, je hebt een afspraak gemaakt en ze zeggen, ja, ik duurt een maand. Nou, ambassades zijn niet zo druk om iets voor een maand. Dus je gaat even bellen in Nederlands om te uitleggen wat is het probleem, oké? Omdat in de tussentijd informatie kan best wel bekijken en verwijderen en copy. Ik waarschuw jullie, oké? Als je realiseert bij de gemeente, het is 5 dagen of zo en weet je, omdat dingen zijn veranderd. Dus, wees voorzichtig. Als je weet dat je moet iets gaan zorgen dat je bent op tijd, oké? Hou altijd, en ik ga het jullie 6, houd altijd je oude paspoort. De 6e ding. Hou altijd je oude paspoort. Oké? Al je oude paspoort. Hou het altijd. Gooi het in de doos. Gooi het achter in de closet. Hou het altijd. Zorgen dat je oude paspoort, je oude rijbewijs, heb je. Omdat dat is jouw vorm van identity. Het is goed omdat nou in Nederland je moet je vingerafdrukken maken. En dat is best wel goed. Dus dat is another point. En de 7th point is dat, en deze zijn punt voor punt voor punt, hoe u als persoon, whether je bent ondernemer of geen ondernemer, hoe je kan jezelf beschermen en je identity beschermt. De 7th point is dat gebruik meer European zakelijke om zakelijk dingen te doen, oké? En waarom? Ik weet dat heel veel mensen willen Amerika, maar als jij gebruikt je card of how, en als je wil iets gaan kopen in een ander land, gebruik via de bank of zo, dat je kan have dat bewijs, oké? En je hebt een bewijs. En zorg dat je altijd bewijs, omdat dit is de meest belangrijke ding. Omdat een heel vol ding is gebeurd, waar ik ben, omdat ik heb een ondernemer, ik heb opgenomen geld en ik kom thuis en ik heb zo als je opgenomen of je want het is een bedrijfaccount, als je opgenomen of je krijgt een cliënt binnen, een cliënt heeft gebeld, dan zie je directly, ik kom via in je mail, oké? En zo kan ik controleren dingen. En ik kom thuis en dan 1 minuut nadat ik heb geld opgenomen, daar is ook hetzelfde bedrag 1 minuut daarna. En ik sta bij de automatische. En echt is hier de automaat. De geldautomaat. En niemand was daar, niemand kwam daar. Ik zat te wachten op mijn partner om de winkelwagen om te pikken. En ik was echt daar is niemand daar tussen de minute. Ik ging weg, ik ging de supermarkt. Niemand was bij de geldautomaat. Maar hetzelfde bedrag in een minuut was van mijn rekening af. Oké? Het is geen European account en dat is het. En zo ben ik achtergekomen dat het probleem
is niet bij de organisatie, is bij de mens in de organisatie. Omdat er is geen manier, want ik sta daar voor 5 minuten en niemand was bij de geldautomaat gekomen voor 5 minuten. Maar 1 minuut later is daar geld van mijn rekening dat was afgegaan. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Oké? De enige manier dat kan is omdat iemand in de organisatie access je rekening. En heel veel mensen zijn niet van op de hoogte. Maar ik ben een financial controller. Ik ben hier in Nederlands gestudeerd. Oké? Dus niemand kan mij daar achter komen. De enige manier, a fraud, because that is a fraud, oké? Omdat niemand was bij de geldautomaat. Niemand. Absoluut niemand. Dus hoe kan daar van dat hetzelfde geldautomaat en dat hetzelfde registratienummer het tweede wordt opgenomen? Nee, omdat het duurt ongeveer 5 minuten om geld op te nemen. Dus je gaat naar de automaat, je zet de pasje in, je zet je toets je code in en dan die vraag je, wil je Engels of wat voor taal? En dan ze zegt hoeveel wil je opnemen? Je drukt het bedrag en is altijd een easy bedrag mensen doet. En dan je hoort, het zegt wil jij een receipt? Je zegt ja en je krijgt je bonnetje, oké? Dus de geld komt eerst uit, oké? En meestal zegt ze, neem je pasje, wacht op je geld. Nederlands systeem, dat is altijd. En je gaat daar zitten en wachten voor je geld uit de machine te komen en je receipt. En als je hebt je bonnetje en je geld en je hebt alleen 1 bedrag opgenomen, er is geen manier, het moet een fraud dat is gepleegd binnen de bedrijf om 1 minuut daarna dat bedrag komt op. Oké? Dus vanaf dat begint ik echt te bekijken het bedrijf. En heel veel mensen, ik hoor heel veel klachten van de mensen. Ik probeer ze te bereiken. Vorige jaar november heb ik ze wel aan de lijn bereiken. En dat is het. Omdat ik kom terug augustus van de Verenigde Staten. En ik neem even tijd om even terug. Ik ben aan het plannen op mijn werk. Ik moet nog steeds werken met mijn bedrijf in de Verenigde Staten. En ik wil dat situatie rechtzetten, omdat door de tijd dat ik was in de Verenigde Staten, ik kom achter dat bedrijf is de enige bedrijf dat hebben een koppeling met de Verenigde Staten, omdat ik gebruik dat om betaling en dingen te kopen in de Verenigde Staten, omdat het is veiliger in plaats van alle mijn informatie met mijn bankgegevens, mijn adres en alles. Nee, ik gebruik dat company en dat systeem. En ik dacht, en toen ik was in de Verenigde Staten, ik realiseer, 2017, die had me gevraagd aan alle de adres dat ik ben gewoon in de Verenigde Staten en alles was goed. Ze weten hoe en waar ik had gewoond en alles, omdat dat is wat ze gebruiken als je identificatie met sommige bedrijven in de Verenigde Staten. Alle je oude adres, wat je had gereden en dat soort dingen. En het klopt in 2017. En in 2018, en ik kom terug en ik kijk in de dingen en ik zag dat mijn informatie was veranderd. En dit is niet de tweede keer. Omdat in 2012, en zo is het begonnen en dat zit ik om te kijken. Eerst krijg ik een bericht wat een vrouw zegt, ze zit een enquête te doen in 2012. En ik sta daar en ik luister naar haar. Ten eerste, haar vragen was niet goed opgesteld voor een Kijkt. En ik zit te luisteren en ik weet dat ze zit keihard te liggen. Maar ik blijf aan de telefoon met haar, omdat ik wil horen, waar belt ze vandaan? Omdat ik heb haar gevraagd. Ik zeg, waar heb je mijn informatie gekregen? Ik zeg, mijn telefoonnummer is niet bekend. Hoe kom je aan mijn telefoonnummer? Ze zegt, ja, we kopen informatie van de gemeente. Oké. Ik zeg, ga door met je vragen, omdat ik wil weten wie is de
en welke instelling of wie is ze. Nou, alles wat ze hebben gezegd over de enquête en dat. Ik heb het bedrijf gebeld. Ik heb de mensen, de systeem dat doet de enquête, dat zet op de enquête. Die weet niks over dat persoon. Die weet niks over de persoon. Ik heb de bedrijf en de organisatie niks. Ik zit het uit te zoeken. Omdat het is één ding, dames en heren. Als iemand dat is een zakenpersoon, je moet je hoede op, oké? Je moet echt je hoede op. Dus ik realiseer dat was een logisch. Hoe was datgene en hoe ze kwam aan mijn informatie, ben ik achtergekomen omdat ik zit vanaf dat te realiseren dat there was some sort of a criminal activity that was on the hand. Now, 2012 moet ik iets veranderen. All of a sudden, ik krijg iets met de verandering van mijn naam. Ik ben oké. Nou, ik ging naar de Verenigde Staten en toen realiseerde hoe dat is gebeurd. Omdat mijn informatie was al gekopieerd en verfalsified. En toen ik ging naar de Verenigde Staten, toen kwam ik achter precies wat is gebeurd. En hoe dat is allemaal gegaan. En toen begint ik de puzzel in elkaar te zetten. Welke organisatie. En zo ben ik met alle punt voor punt kunnen komen terug naar wie heeft alle mijn informatie geaccess. En 2012, dat was wanneer iemand zegt, je moet het geheim op je informatie bij de gemeente. En dat heb ik best wel gedaan. En vanwege door hoe de vrouw is bij mijn informatie is gekomen, zegt ze dat de gemeente hebben de informatie verkocht. En in de tijd voor 2012, ik geloof dat niet, omdat ik vind dat daarna is dat de nieuw systeem komt om onze informatie via de grondweg om te beschermen. Omdat nou ze realiseren. Dames en heren, ze zijn in allerlei organisatie en institution, oké? De netwerk van deze criminal ligt in alle organisatie, oké? En dit is wat ik zeg tegen mensen. Het is niet de organisatie, het is de mensen die werken in de organisatie dat creëren deze problemen voor de organisatie, oké? Dus je moet jezelf echt beschermen, especially organisatie waar er is veel mensen dus dames en heren, in orde voor jou om jezelf en je identiteit te beschermen en je kinderen informatie te beschermen, je moet op je hoede staan, dames en heren. De coöperatie, de internationale coöperatie, mensen gebruiken het en ik ben zoiets als, oké, omdat heel veel mensen zitten klagen daarover. Ik weet wat speelt. En dus ik bel op de coöperatie en ik zeg, ik ben zo en zo. En ik zit in mijn account om te bekijken en ik realiseer dat mijn informatie is veranderd. En waarom? Omdat niemand... mijn partner gaat niet in mijn account even gaan sjommelen. Dus hoe kan mijn gegevens in mijn account dat ik heb geholpen van 2002, sinds dat betaling systeem is aangemaakt, hoe in godsnaam dat mijn naam en informatie kunnen veranderen? Ik had een brief gekregen in 2015. Ik zei, oké. Zeg. Ja, 2015 heb ik een brief gekregen. Ik zei, van wie? Ik zeg, mag ik een kopie van de brief krijgen? Vanwege doordat ik heb niet opgegeven, geen verandering in mijn status. 2015. Oké? 2015, dames en heren. Dus...
Wat ik heb gerealiseerd, en zo kom ik achter heel veel dingen, omdat ik zit alles op een plaat te zetten, en de connection, en wie, en wat, en welke organisatie. 2012, mijn informatie was access. Tussen 2012 en 2016 is waar mijn informatie in dat tijd was gefalsificeerd, along met de informatie. En creëer some sort of a double. En ik denk, ik zeg nou, kunt u alstublieft een kopie aan mij sturen? Ik wil graag zien dat kopie dat ik heb gestuurd in 2015, want dat was niet zo. En ik weet dat 2015 was ik bij een kantoorbedrijf, mijn bedrijf in. Dus wat gebeurt is dat ik kan nog herinneren in 2015. Ik was voor 6 maanden bevestigd bij een bedrijf pand in Rotterdam. En ik weet dat, want ik zit om terug te kijken hoe mensen mijn informatie kunnen bijkomen. En daar was voor 6 maanden, ik zit een testrun te doen voor ZZP'er, om ZZP'er te creëren, waar ZZP'er had een plekje om te gaan, om even te connecten met andere ZZP'er. En zoiets als een bedrijf voor alleen ZZP'er. En ik zit te helpen iemand uit voor 6 maanden. En ik was bevestigd, mijn bedrijf .nl, icon voor u, was bevestigd. Dat is mijn bedrijf, mijn boekhoudend bedrijf was bevestigd in een bedrijfspand in Rotterdam. Ik kan dat nog herinneren. Het was bij Capella aan de IJssel. En dat is hoe mijn informatie kunnen verspreiden, omdat ik moet een contract opstellen met dat persoon. En ik denk dat ik was zo blij toen ik ging weg, omdat het was geen goede omgeving. ZZP'er zal niet in dat omgeving. En ik was best wel blij dat ik was weggegaan, omdat de hele systeem was niet wat ik was op zoek, en hoe het is opgezet en dat soort of thing. Ik dacht dat het is beter dat, het is veel beter dat mensen gaan bij omdat ZZP'er begint met minder. Dus je kan niet heel veel uitgeven om bij een pan te zetten en dat soort of thing. En met mensen in gegevens en zo. Daar voel ik niet veilig voor de mens, oké? Omdat soms mensen creëren heel veel dingen, en omdat je bent aan iemand anders netwerk, mensen kan geschepen of access je informatie, omdat je bent aan zijn netwerk. Daar voel ik echt niet veilig. Het was nergens. We zitten aan een plan om te runnen, om te zien als dat mensen zal daarbij trekken, maar meestal van de ZZP'er in dat tijd wil gewoon bij een hotel of zo gaan afspreken, of bij Ikea en zo af gaan spreken om even een gesprek met anderen. En ik vind eigenlijk dat was veel beter, omdat mensen gaan met de McDonald's. Er is ook internet bij de McDonald's. Maar ik snap van de enquête wat ik heb gedaan bij ZZP'er. Waarom kiezen voor McDonald's? Waarom kiezen voor Ikea? Waarom kiezen voor gewoon een hotel waar ze kan gewoon in de receptionist al even een gesprek met mensen. En dat snap ik best wel, omdat je wil je veiligheid. En daar zal je best wel aan een netwerk. Dus dat was de enige plaats. En ik heb de testrun gerund voor 6 maanden en ik denk ik snap nou waarom ZZP'er. Kijk, de verandering met ZZP'er in Nederland en ZZP'er in Amerika is dat Amerika is a huge
het is bekend om mensen te werken voor zichzelf. En daarom is er zoveel fastfood restaurant. Omdat je gaat daar meestal om ontmoeten, om een zaken. Je hoeft niks te betalen dan, een koffie om te betalen voor jezelf of voor degene. En dat zie ik meestal. En dat realiseer ik dat mensen gaat vanuit niet op kantoor waar ze moet aankloppen iedere keer bij een netwerk en dat soort dingen. ZZP'er wil gewoon bij een veilige netwerksysteem. En dat is best wel waar. En dat is de enige persoon dat ik heb informatie verwisseld van mijzelf. Dat was in 2015 en ik kan nog herinneren. Ik was zo blij. Ik was blij omdat het voelt niet goed. En vanaf dat, en dat is het, dames en heren, als je gaat iets opzetten en als je voelt zoiets is, dit voelt niet goed bij mij, niet doen, oké? Dus ik realiseer dat daar heb ik mijn gegevens, omdat ik moet een contract tekenen voor de 6 maanden. Oké, ik denk dat was 500 iets per maand of zoiets. En daar moet ik een contract. Maar voor de rest had ik mijn informatie niet overal verspreiden. Dus ik zit alles, en dat is het, dames en heren, om achter dingen te vinden. Je moet even punt voor punt. En mijn dingen waarom ik voel niet veilig daar was ik heb zo gevoelens, zodat dat was niet eigenlijk oprecht mensen. En ik voel dat als ik, en dat is één ding als je bent ZZP'er of je gaat werken voor jezelf. De eerste indruk dat je voelt bij een mens, moet je daar dat nemen. Omdat dat is wat geeft je een wind door naar de toekomst en wat dat zal best wel opleveren. En ik was blij dat de dingen, en ik kan nog herinneren, ik had de telefoon daar en ik heb de telefoon afgesloten. Ik had alles afgesloten. All of a sudden, ik kan nog herinneren, mijn bank, de nieuwe bankrekening was gestuurd naar mij. En ik denk, nee, dit voelt niet goed. En dat was dus andere dingen, dat voelt niet goed. En ik was blij toen de 6 maanden was afgelopen. Dus dat is hoe je komt achter waar is je gegevens is gespreid. En wie is bij je gegevens gekomen. En toen de man heeft gezegd, ja, maar ik krijg een bewijs in 2015. Ik zei, ja, maar dat kan toch niet? Je kan geen bewijs krijgen. Dat kan toch niet? Het moet iemand die heeft mijn gegevens en weet over mijn informatie. Dat kan een bewijs aan jou sturen. Ik zeg, ja, ik wil een kopie zien. Ik heb de kopie gekregen tot nu, 30 augustus, oké? En daar is hoe de mens of mijn informatie kunnen access naar mijn informatie. En dat is het ding, is dat daar moet, en daar, dat is zo goed wat is gebeurd in Nederland nou, omdat mensengegevens moet best wel beschermd zijn. Niet iedereen mag wel aan je gegevens komen. Mensen moeten eigenlijk vragen om toestemming van jou. En mensen zijn niet van op de hoogte dat je komt best wel in de problemen. En vanaf daaruit, ik kan nog herinneren, ik heb een postbox aangenomen. En ik denk, nee, ik werk veilig lekker vanuit huis. Omdat dat soort gevoelens met het bedrijf en dat soort dingen, dat was gewoon iets heel raar. Vanwege heel veel dingen dat ik zag en ik denk, nee, dit is raar. En altijd luister naar je eerste intuïtie, mensen. Je eerste intuïtie is altijd best. Omdat je eerste intuïtie is dat je boekenleiders en je gidsen zitten te waarschuwen over iets, oké? Zoiets als de mens is niet goed. En die zitten te waarschuwen daarover. En daar kom ik achter dat dat is de enige manier
En met dat contract wat ik heb opgesteld voor dat bedrijfspand in Rotterdam, dat mens could zo in mijn informatie kunnen komen. Dus als je realiseert, deze mensen zijn overal en is zoiets als de target jou. Omdat jij hebt iets wat je bent niet van op de hoogte. Dat mens is op de zoek. Maar een criminal creëert heel veel manieren om even in contact met u te komen. En dat is het. Ik heb altijd mezelf gevraagd, als iemand wees hardig of zo tegen mij, ik denk, oké, so wat is mijn karma met jou en wat ben je op zoek? Oké? Omdat als mensen is, ik ben, oké, alright, dus jij bent op zoek naar iets. En ik ben altijd op mijn woede. En ik denk dat dat is iets wat je krijgt vanuit jezelf. En dat hebben heel veel mensen. En ik ken nog, ik werk met heel veel en die zegt, als een nieuwe persoon kom je, is altijd, Karin, wat vindt u van die persoon, weet je? En het is wat ik heb altijd, en ik zie de mensen hoe ze zijn. En dat soort of connection voelt niet goed, maar ik denk, oké, omdat we zitten in een maatschappij waar we proberen netwerking voor ZZP'ers te creëren. Ik dacht, oké, laat me de mensen helpen om dat even te creëren en have een netwerk van mensen. En het was een heel goed, ik vond het heel goed, omdat ik heb heel veel vanaf daar geleerd. Dus dat was de enige dingen in 2015, dat een mens kon zo dicht bij mij aan mijn informatie, omdat je tekent een contract met mens. En dat was het. En toen, ik kan nog herinneren, ik kom thuis en ik veranderde mijn telefoonsysteem om te beschermen mijzelf over van wat is gebeurd in 2012. Dus dames en heren, dit is wat ik zeg tegen jullie. Zet een beveiligingssysteem. En er was een vraag, mag de overheid aan je computer? Ja, want als je hebt niks te beschermen, ja, de overheid maakt aan je computer, oké? En ik stem voor ja. Omdat als de overheid even toegang tot je computer, die kan je beschermd, omdat nou is er cyberpolitie in Nederland, oké? Dus ga terug, neem een meer veilige systeem voor jou. Als je moet best wel internationaal zaken gaan doen, probeer jezelf te beschermen. En weet de rechten en dat soort van ding. Voordat je gaat even iets gaan doen. Weet dat jullie moeten een ENI-nummer kan krijgen als je gaat dingen invoeren in Nederland. Daar is heel veel. En ga naar een deskundige. Dat kan je even bekijken. Wat heb je bedrijf nodig? En kan je daar helpen om het in te stellen? Omdat soms, een schoonmaker weet niet wat de bakker doet. Oké? En dat zeg ik altijd. Ik weet niks over te koken. Maar ik weet over cijfers en boekhouden. En ik weet over wat ik doe. Oké? Omdat daar is waar je kracht ligt. Dus maakt niet uit, en dat zeg ik altijd tegen mensen, maakt niet uit, wees gewoon op je woede. Waar is je informatie en waar is je informatie terechtgekomen? Omdat de mensen dat je denkt, dat is niet, want de mensen dat je denkt dat je weet nooit wie weet wie en de connectie dat ze hebben met andere mensen en de chaos dat ze creëren voor jou, omdat misschien ben je niet van op de hoogte. En de reden, en dat was wat ik realiseerde, dat nee, het is iemand dat is in mijn huis ingebroken en in mijn informatie gegaan, omdat mijn zoon altijd woont in de Verenigde Staten. De enige manier dat mensen kunnen aan mijn zoon informatie en zie de koppeling tussen mijn zoon en ik is als je vraagt en access mijn informatie. En het is a crime en a criminal offense om iemand informatie in de Verenigde Staten uit een brief of
of je access iemand informatie zonder de toestemming van de persoon. En ik denk dat dat is iets wat meer moeten aangegeven en daar moet some sort of a nieuwe systeem dat komt binnen, zodat als je heeft service bij a huge corporation, daar moet een andere manier dat je informatie kunnen bijkomen, omdat ik vind dat mensen hebben geen respect voor andere mensen informatie. En ik denk dat dat is het grootste probleem. En totdat mensen respecteren andere mensen, omdat mensen hebben niks te hide, maar ze wil zijn informatie beschermd. En dat was wanneer ik realiseerde, nee, omdat het moet iemand in de Verenigde Staten in either een advocaat of zo dat kunnen access iemand informatie om mijn kind informatie bij te komen. Oké? Om te weten, omdat mijn kind is nooit in Nederlands. Gewoon, mijn kind komt hier op vakantie. Hij houdt van Amerika, omdat Amerika is vrij. Daar is hij opgegroeid. Daar is hij altijd zijn hele leven. En ik weet nog, hij zegt, ja, ik vind Nederlands leuk, maar I can't go to the shooting range. En ja, dat mis je. Er is heel veel dingen dat ik realiseer toen ik ging terug. Ik realiseer, ja, er is heel veel open dingen wat je kan doen. Je kan naar de shooting range on de zondag. Je kan even gaan eten en dat soort van dingen. En het is gewoon een vrijheid en met je vrienden en dat soort van dingen. En het is niet in Nederlands, maar ik ben zo gewoond en gewend op mijn Nederlandse cultuur, dat ik ga terug en ik zie de dingen. Maar het probleem is dat veiligheid, je moet je gegevens veilig. Omdat we gaan nu in een periode waar je informatie is niet veilig. En zet echt een pascode op je telefoon. Het is zeer belangrijk, dames en heren. Dus ik kan alles even terug gaan kijken wie, wat. En ik weet dat de vrouw was fout en de logens, omdat en wees voorzichtig. Je telefoon moet je echt iedere keer je cleanse je telefoon, omdat mensen wil spyware op je telefoon. Soms je downloaden hebben spyware. Soms je hebt je bank en je gegevens. Alle dat gegevens heb je ooit gevraagd over de cloud. Daar is je gegevens allemaal naartoe. Maar wie zit daar achter de cloud? Dus dames en heren, word wakker. Begin voor jezelf om te denken. En begin jezelf meer om te beschermen. Omdat de overheid kan niet alles voor ons doen. Wij moeten ook aannemen om onszelf te beschermen. Oké? En je ziet het best wel. Want ik kan nog herinneren toen de vrouw zegt. Oh, je moet laten weten wanneer kom je terug in Nederland. Waarom? Omdat, ik weet dat die vrouw was connected to de organisatie. Ik ga niet aan jou vertellen. Ik ben niet verplicht aan jou te vertellen. Omdat ik stel je één vraag. Hoe kan iemand anders aan mijn informatie is gegaan en een telefoonnummer aankloppen op mijn DigiD. En jij kan dat niet aangeven, maar je kan tegen mij zeggen. Oh, there's a spyware op mijn laptop. Wanneer ik zit niet. Hoe weet je dat? En vanaf dat moment, ik realiseer wie de persoon. En deze zijn mensen dat spreken Nederlands. Oké? Ze hebben mensen dat spreken Nederlands. En dat is het ding dat toen ik heb gevraagd, ik bel en in de internationale organisatie en ik zeg, waar precies in de wereld bent u? Want ik realiseer dat heel veel international companies hebben mensen overal the world. En ik vind dat zo is mensen informatie is verspreiden, omdat door goedkopen, we zijn de dupe hier van goedkopen van huge corporation. Vanwege onze informatie is geaccess. En de reden waarom mijn informatie heb afgeschermd, is omdat ik weet de connection met ik en de Verenigde Staten. En ik moet mijn gegevens en mijn informatie beschermd. Dus, het is niet normaal. Mijn moeders informatie was ook verbruikt. En mijn moeder is overlijden. Weet je, en mijn partner en iedereen weet dat. Weet je, dus
mensen, wat ik heb meegemaakt, niemand wil het. En dat is de reden waarom ik zit hier om dit te vertellen. Omdat met mijn ogen dan realiseer ik dat ik heb te veel geweten. Aan mijn verjaardag is iemand in mijn garage ingebroken op mijn verjaardag. Nou, ik woon hier voor 13 jaar, dames en heren. 13 jaar. En omdat ze kwam achter, omdat een paar maanden was ik stil, toen ik kwam naar Nederland, was ik stil. Ik ging even lekker naar de stad, even patat oorlog halen. Ik wil gewoon, en ik werk van huis met mijn American bedrijf. En ik was een beetje stil. En wanneer ze kwam achter, dat ik was hier in Nederland, 13 jaar woon ik hier. Waar ik woon, er is geen straatnaam, dus niemand kan weten mijn adres. Dus ik moet iemand dat heeft informatie over mij en weet waar is mijn autoparkeergarage. En ze hebben mijn auto ingebroken. Ja, en handschoenen was verlaten in mijn auto. Oké, en ik word niet bang van, dames en heren, oké? Omdat ik laat niemand mijn onveilig voelde. 2012 tot en met 2016 was ik onveilig in mijn eigen huis, oké? En ik realiseer, als je geeft mensen je bangheid, dan ze nemen dingen, maar in december, wanneer ze hebben echt in mijn auto ingebroken en dat was gewoon een brekte, ik was helemaal niet bang. Want ik niemand laat mij bang zijn, omdat ik vind dat we moeten elkaar privacy en informatie respect. Dat is de naam van de spelletje. Je kan niet zo. En deze groep en organisaties, ze komen in ons land en creëren gewoon meer chaos. En dat hebben wij niet nodig. Dus dames en heren, wees voorzichtig. Zo, dames en heren. Mijn vraag is, ik was onder de onderstelling dat dit bedrijf had een kantoor in Nederland. Alleen om te bellen en realiseren dat iemand zit in Ireland, dat neemt de telefoon op. Dames en heren, we weten niet waar onze informatie is terechtgekomen als wij gebruiken buitenlanders betalende systeem. Omdat hier, als niemand is in je account en je informatie is verwijzigd en niemand kan je echt geven waarom je informatie is verwijzigd en die kan geen bewijs geven dat u heeft gevraagd om dat informatie te bewijzigen. Ik stel mezelf echt, wie en wat is hier aan het hand? Het is een tijd waar we moeten beginnen vragen te stellen. Het is een tijd wanneer we realiseren dat de maatschappij is veranderd. Het heeft niks mee te maken met Nederlandse, omdat Nederlandse is veilig en wij beschermen de informatie van anderen. We hebben bepaalde mensen en bepaalde betalingssysteem dat is bevestigd in het buitenland en onze informatie is daar terechtgekomen. Maar wat gebeurt met onze informatie? En dit is waarom ik zeg, weet je, in dat geval ben ik echt een American, waar Americans zeggen, we want to have things that was made in America. Nou, wij willen dingen dat is in Nederlands als een betalend bewijs, so it says dat is overall the world en er is geen kantoor in Nederlands, dat als daar is iets wat we kunnen daar terechtkomen om te opzoeken wat precies is aan de hand met je informatie en waarom je informatie is veranderd. Ik zeg, dan moet je voor iets anders kiezen. Kies voor een makkelijke betalingssysteem dat je kan even opbellen en de mensen kan de situatie even oplossen. Want er is geen manier dat je informatie kan gewoon zo veranderen. Je vraagt voor bewijs en de bewijs kan niet terugkomen bij jou wanneer je weet dat je hebt geen verandering gedaan. Dames en heren,
Ik zit hier om te zeggen tegen jullie, wees voorzichtig wat je doet met je gegevens, met de betalingegevens, met je informatie. Omdat als je informatie is trek in het buitenland is, je weet niet wat is daarmee gebeurd. En dat is mijn laatste bericht. Het was een laatste en meer uitgebreid extended. All of a sudden, de camera neemt niet op. De stem is uit. Dus weet je wat het is? Deze bericht moet uit. Als ik hem bescherm aan de mensen van wat is gebeurd. Ik doe dat en niemand gaat mij stoppen om mensen te laten weten wat gebeurt en dat er is geen veiligheid. Je moet jezelf veilig stellen vanwege deze mensen dat gebruik mensen informatie en creëer chaos voor andere mensen. Omdat dat vraagt geen van ons niet, oké? Geen van ons vragen om chaos. We willen gewoon rustig. Nederlands is een van de landen waar iedereen is blij, omdat we willen gewoon rust in onze geest hebben, oké? Dus voor de mensen die hebben problemen met dat internationaal bedrijf, het is beter dat je step weg van, oké? Ga even op zoek naar onderbetalingssysteem. Daar is een onderbetalingssysteem dat komt binnen vanwege dat de mensen die in dat bedrijf, er is geen verstand dat je informatie, daar is geen kantoor in Nederland dat we kan de deur aankloppen. En ik heb zoveel berichten geschreven om te vragen, oké? Ik heb het in Engels, ik heb het in Nederlands geschreven om te vragen, waar is de bewijs dat ik heb mijn informatie veranderd? Omdat het is de grootste leugens vanwege door ik zat in de Verenigde Staten. Ik heb dat rekening niet aan dat rekening aangekomen vanwege door dat ik was in de Verenigde Staten. Ik heb alleen de American one gebruikt omdat daar heb je ja, je krijgt een card, een zakelijke card. Dus er is geen manier dat iemand kan informatie van mij in 2015 krijgen wanneer ik heb geen informatie gestuurd. En dat laat je even zien, dames en heren. Je weet niet wat gebeurt met je informatie. En als je kan geen informatie daar krijgen van de mensen, er is geen vestiging in Nederland. Als we bel, we weten niet waar de mensen zijn en wie accepteert je informatie. Want dat was hetzelfde ding wanneer ik kom achter dat iemand anders op een andere telefoon op mijn digicode cassette. Dat kan niet. Dat kan helemaal niet, omdat ik zit in het buitenland. En hoe dat is gebeurd, dat kan niet. Oké? Dus daar is mensen dat zit foute dingen te doen. Oké? Want iedereen van de digicode is binnengekomen. Iedereen je digicode is aangeklopt aan je telefoon. 2007 ben ik daar ingelogd. 2018 ben ik ingelogd. 2009 kom ik achter dat iemand anders heeft zijn telefoonnummer aan mijn digicode gezet. Oké? Dus ik kon de code niet krijgen. En dat was de reden waarom het kost me een heleboel om in Nederlands te bellen om te vragen wie is dat persoon en hoe dat persoon kan aan mijn digicode komen. En de advice was, ja, je moet de digicode veranderen. Nee, verander nooit je digicode. Verander je paswoord, maar verander je digicode niet, want als je verander je digicode, de mensen krijgen je informatie, oké? Dus ik zeg, oké, nou prima, ik verander de paswoord, vraag niet voor een nieuwe digicode, omdat iemand gaat door met je informatie. Dus dames en heren, maakt niet uit wat ze wil gaan doen, ik moet de mensen beschermd en ik hoop dat dit kunt jullie helpen. Maak aan overheid.nl postbox. Daar komt alles. Zorg dat je informatie is veilig. Zorg dat je hebt some sort of a code. There is a new system where you can a code have
om in bepaalde software in te loggen. Dat is een authenticative code. Gebruik ik, zet het op je telefoon. Gebruik ik, dames en heren. En leer om jezelf te beschermen. Dus ik hoop dat dat is voldoende voor jullie. Ik hoop dat deze wordt opgenomen, omdat die andere video gewoon, het wordt niet opgenomen. Ja, een beetje raar, maar toch. Ik wens jullie heel veel plezier in de komende maanden. Namaste.